Breda Nu. Je weet het meteen. 200 professionals die werkzaam zijn op het gebied van scheiding kwamen op Avans Hogeschool bij elkaar om tijdens een werkconferentie met elkaar van gedachten te wisselen over het beter kunnen organiseren en regelen van een scheiding. Kun jij vertellen wat jij vandaag zoal als belangrijkste conclusies zelf ervaren hebt, dingen die je gehoord hebt, wat hier zoal naar boven is gekomen? Nou, de kern is, we willen minder schade voor kinderen door echtscheidingen. Dat is de kern van het hele verhaal waar we hiermee bezig zijn. En daarvoor is er heel veel nodig, maar onder andere dat partijen in Breda, hulpverleners, instanties, onderwijs, gemeenten, slimmer en beter met elkaar samenwerken. Zodat je in een veel eerder stadium van ontsporende of moeilijk wordende relaties aan de slag kunt met ouders om de belangen van het kind beter te beschermen. De workshops die gegeven zijn, wat hadden die dan tot doel? In de workshops is over een aantal aanpakken gesproken. Dus die hebben ook bijna als algemene noemer dat daar kinderen een veel grotere rol zullen moeten spelen, of zouden moeten spelen als het gaat om echtscheidingen. En zeker als het gaat om ingewikkelde echtscheidingen of wat het dan heet vechtscheidingen. Wat heel essentieel is, is dat je bij kinderen probeert te voorkomen dat ze in loyaliteitsconflicten raken. Dat ze dus moeten gaan kiezen tussen papa of mama, maar dat ze allebei hun ouders houden. En daarvoor is dus vooral nodig dat allebei die ouders, dat die, laten we zeggen, op zodanige wijze met elkaar omgaan, dat het kind niet bang wordt. Dat het kind niet, laten we zeggen, de drift krijgt om te moeten kiezen. Dat is heel essentieel. Allereerst ongelooflijk veel complimenten dat jullie dit in Breda oppakken. Ik heb al gezegd, maak het ook concreet, maar dat gaat gebeuren. Niet zozeer, dit is een fantastische methode of dat heb ik niet zo gehoord, maar wel, wat is het, hoe kan je het vinden, hoe kan je naar elkaar doorverwijzen? Ik vind dat Breda ontzettend goed bezig is en precies doet wat ik bedacht had toen ik die motie indiende voor de Divorce Challenge. Een beetje lelijk Nederlands, maar ik wil zeggen, bedenk nou dingen die nog niet bestaan. Bedenk hoe je het beter kan doen dan de huidige regelingen. En de huidige regelingen zijn niet goed rond echtscheiding. Veel te veel kinderen zitten in de knel, hebben ongelooflijk last en zelfs ernstige schade van echtscheiding van hun ouders. Terwijl die ouders denken, maar ik doe het toch in het belang van mijn kind. Dus denk vernieuwend, gooi deuren open en dat is wat in Breda gedaan is. Dus ik ben daar ongelooflijk blij mee en bijna trots op. En ik hoop eigenlijk dat heel veel gemeentes dit navolgen, gaan kijken wat is er, wie doen het en hoe kunnen we zo goed mogelijk dit voor de kinderen organiseren. 5 studenten van maatschappelijke werk en dienstverlening van Avans Hogeschool gaan de komende maanden een onderzoek uitvoeren dat nog meer duidelijk moet maken hoe een scheiding beter geregeld kan worden. Wij zijn als 4e jaar minorstudenten gekoppeld aan een werkgroep Samen Scheiden in Breda. En wij moeten een project gaan voeren om uit te zoeken welke behoefte er is in Breda qua samenwerking op het gebied van scheiding. Dus onze professionals behoefte hebben aan het leren kennen van elkaar, maar ook aan een eenduidige werkwijze of een platform waarop ze elkaar kunnen zien en kunnen vinden wanneer er vragen zijn. En wie gaan jullie allemaal interviewen? Eigenlijk alle velden, alle beroepshoeken die te maken hebben met scheidingen. Dus huisarts, politie, hulpverleners, mediators, advocaten, noem maar op. We gaan een adviesrapport schrijven en daar komen aanbevelingen in voor Samen Scheiden in Breda. Het gaat echt om de gemeente Breda. Nou, succes ermee allemaal. Dankjewel. Breda Nu. Je weet het meteen.